Goedenavond, beste kijkers, Omroep ZVL. We zijn in Hulst, een sportcafé met de Sportprijs 2024. We maken er een hele spannende avond van en we zijn heel benieuwd. Goedenavond, meneer Jean-Paul Hageman. Kunt u ons het kort vertellen wat voor spannende dingen ons vanavond te wachten staan? Vanavond wordt de Sportprijs 2024 uitgereikt. En die gaat naar een vereniging, een vrijwilliger, een sporter die zich heeft gemanifesteerd en waar de gemeente Hulst ontzettend trots op is. En er zijn een aantal genomineerden. En een van de genomineerden, of dat nou een vereniging is of een vrijwilliger of een sporter, die krijgt die prijs toegekend. Is het voor u mogelijk om een tipje van de sluier te lichten? Dat zou mogelijk zijn, maar dat ga ik niet doen. Maar ik weet zeker dat de vereniging of de sporter die de Sportprijs 2024 van de gemeente Hulst krijgt, dat daar heel de gemeente Hulst heel trots op gaat zijn. Dank u wel en wij wachten met spanning de avond af. Goedenavond. Zou u je even willen voorstellen en iets kort willen vertellen, want je bent genomineerd. En hoe spannend is dat? Nou, dat is inderdaad heel spannend. Mijn naam is Jacques Manhart. Ik doe aan de biljartsport. En dat doe ik in de Kastanje in Kloosterzande. Maar ik heb ook nog een uitstapje. In Sasverhent zit ik ook in een vereniging. En ja, op Kloosterzande speel ik dan in teamverband en in de clubcompetitie. Dus. Ik wens je heel veel succes en dank je wel. Oké, dank u wel. Dag. Welkom. De genomineerden, daar ben jij er één van. Heel spannend. Kun je iets vertellen over wie je bent en wat je doet? Ik ben Maarten de Kok. Ik heb afgelopen jaar de Olympische Spelen mee mogen doen in Parijs, de marathon. En dat is ook hetgene wat ik de rest van het jaar doe, lekker hardlopen. En dat doe je altijd alleen of doe je dat met een groep? Ik zit ook bij de trainingsgroep Zeeuws-Vlaanderen. Wij trainen dan richting de marathon Zeeuws-Vlaanderen. En als de marathon is afgelopen, dan trainen we wel het jaar door, gewoon zaterdag. Oké, dankjewel en heel veel succes vanavond. Dank u wel, dank u wel. Goedenavond, een spannende avond. Wat denk je? Wat gaat het worden voor jullie? En wil je even voorstellen? Ja, wij zijn van de Hulst bij Leiteren. Wij zijn Mathieu en Ingrid, IJzerwaard. Inderdaad. En ja, het wordt zeker spannend vanaf. Maar we zijn hier ook vooral om met z'n allen eens bij elkaar te zijn. En ook te luisteren naar de onderwerpen. En ja, waar iedereen ook een beetje mee speelt. Het verenigingsleven, het vrijwilligerswerk. En ja, goed om dit evenement ook vanuit de Hulst bij Leiteren hier te mogen zijn. En als ook genomineerde te zijn, denk ik. Hè, Ingrid? Ja, zeker. Dat is gewoon al leuk. En dat er even weer aandacht aan wordt besteed aan alle mensen hier. Sowieso aan de sport in het algemeen. Dus wat dat betreft is het niet per se spannend. Het is gewoon wel een hele leuke avond en om elkaar te zien. Hartstikke bedankt en vol spanning klopt ons hart. Ja. Dankjewel. Goedenavond. Wil je jezelf even voorstellen? Het is een spannende avond. Een van de genomineerden. Misschien kun je iets vertellen over jezelf en wat je allemaal doet. Hi, goedenavond. Ik ben Imke Verstraeten. Ik ben 20 jaar en ik hockey als sport. Ik hockey bij Pinoquet Dames 1 in Amstelveen. En nu mag ik ook meetrainen bij het Nederlands team. De laatste paar weken, maanden. Dus dat is wat ik doe. En je bent een van de genomineerden. Het zou heel fijn zijn om een prijs te winnen misschien. Ja, het is een hele leuke prijs. Ook leuk dat die sinds dit jaar weer wordt georganiseerd. Dus het zou heel leuk zijn om te winnen. En het is sowieso een hele leuke avond, leuk georganiseerd. Dus ja, leuk. Zijn er nog nieuwe plannen om iets te gaan doen? Qua sport, ja, het gaat gewoon door. We blijven gewoon trainen. De competitie komt er ook weer aan. Dus je blijft bezig. Dankjewel en veel succes. Bedankt. Dit jaar zijn we extra trots omdat we voor het eerst de Sportprijs mogen uitreiken. Een prijs die we jaarlijks gaan toekennen om de inspanningen van onze sporters, vrijwilligers en verenigingen te herkennen en vooral te waarderen. De bekendmaking en uitreiking van de Sportprijs 2024. Deze prijs is een publieksprijs en is bedoeld om iemand of een organisatie te eren die zich op bijzondere wijze heeft ingezet voor de sport in onze gemeente. Ik wens jullie veel plezier en vooral veel succes aan de genomineerden voor
voor de Sportprijs 2024. Dank jullie wel. Voordat we naar de uitreiking van de Sportprijs gaan, eerst nog even een officiële mededeling. We worden JOG-gemeente of JOG-gemeente, Jongeren op Gezond Gewicht gemeente. En daarvoor wil ik onze wethouder René Ruijsen even naar voren roepen. JOG staat oorspronkelijk voor, zoals Mark zei, jongeren op gezond gewicht. We zoeken niet naar topprestaties. We zoeken naar een gezond leven. En daar gaan we met JOG een extra impuls aan geven. We doen dat met gemeenten, Huls voor elkaar en de JOG-organisatie. En daartoe gaan we eerst en vooral een samenwerkingsovereenkomst ondertekenen. Oké, dankjewel René. Ja, dan gaan we nu over tot de ondertekening van de JOG. En dan wil ik graag ook Rick Postema even naar voren roepen. En de directeur van de Stichting Huls voor elkaar, Mariska Seijs, even naar voren roepen. Waarbij eigenlijk de 3 organisaties, de gemeente Huls, de Stichting Huls voor elkaar en JOG, de handtekeningen zetten om tot een mooie, duurzame samenwerking te komen voor een hele mooie, gezonde leefomgeving, een gezonde, opgroeiende jeugd in de gemeente Huls te bewerkstelligen. Dus dat zou ik willen vragen aan de heer Ruijsen om als eerste zijn handtekeningen te zetten. Ja, het zou mooi zijn als Rick is geweest, als hij het bord even meeneemt en voor het bord waar René en Mariska al voor staan, even gaan staan om een mooie foto te maken. We zouden het nog graag in het officieuze gemeente Hulst JOG-gemeentebord. Dus als ik die vasthoud, dan past het allemaal net op de foto, denk ik. Ja, terechte vraag. Dus nu wil ik eigenlijk graag alle genomineerden naar voren roepen. Om hier bij het geïmproviseerde podium plaats te kunnen nemen. Mag best een applausjes voor de genomineerden. Imke, jij bent de eerste die de Sportprijs heeft gewonnen. Van harte gefeliciteerd. En natuurlijk zijn jullie allemaal ambassadeurs in de sport die jullie doen. Als ik kijk naar Imke, en ik kom regelmatig tegenwoordig wel eens bij Rapide. En als ik zie hoe die vereniging het toch heel goed doet, ook richting haar jonge leden. Ja, dan moet dat ook een inspiratie zijn voor andere verenigingen. Succes en alle goeds toe. En wellicht zien we elkaar volgend jaar weer. Imke, gefeliciteerd. Wat een grote verrassing. En leuk dat jij hem bent. Ja, echt superleuk. Ik denk gewoon een mooie beloning ook van deze avond en van afgelopen jaar ook natuurlijk. Een beloning voor het harde werken. Ja, dat zeker. Hartstikke leuk en ja, gefeliciteerd en tot de volgende keer. Bedankt, tot de volgende keer. Nou, het was een hele spannende avond. Hè? Je was een van de genomineerden. Misschien kun je iets vertellen over wat je doet en hoe je dat hebt gevonden. Ja, ik ben Rob Kronen en ik doe aan judo. En de verkiezing van vanavond ging erover dat ik bij de Open Belgische kampioen geworden ben. Ik ben nu in voorbereiding op de World Master Games en die worden in Taipei gehouden. En ik ben in voorbereiding voor de World Police and Fire Games waar ik al 4 keer wereldkampioen ben geworden bij judo. En dan gaan we naar Amerika toe, dus hele mooie vooruitzichten. Dus volgend jaar ben ik misschien hier weer al. Dankjewel en succes in de toekomst. Ja, dankjewel. Beste kijkers, het was een hele mooie avond. De Sportprijs 2024. En de winnares Imke Verstraeten. Geweldig. We hebben alle mensen gesproken en we hopen volgend jaar hun allemaal weer terug te zien. En misschien weer nieuwe winnaars. Tot de volgende keer.